Pier Pander, schipperzoon uit Drachten, is de verneemste Nederlandse beeldhouwer. Als eerder jonge benne als Riek Keusner in Jontje verstoon. Dominee Duco zegt het grote talent en stutst die hield in. En dus waar in Rome Pier Pander internationaal Keusner. In de Prinsentuin in Nijhoed wordt soms de opening in 1954 alleen nog maar zijn werk tentoonsteld. Maar dat mat ons. Omdat het is een relatief Lieds museum, het is een relatief Liedse collectie. Dus op een gegeven moment dan is het gewoon klaar, dan is het opzees maar. En dan komen de meesten net meer. En wat wij heel belangrijk vinden is dat de collectie van Pier Pander wel onder het publiek bloot. Het museum dat 2 midjes in december mis had verlineer 800 bezoekers lutsen. De erven van dominee Duco, de ontdekker van Panders talent, zullen de clausule in het contract aanpassen. Dreig in het onderhandelingsnet. Dus heel aast als het museum weer open gaat, dan ik werk te zien wijzen van beeldhouster Eja Siepman van den Berg, die ik dit beeld maar de naam Zigzag maken, dat nou al naast het museum zit.